Geen kerncentrale in de Paullinapolder bij Biervliet. Het aantal hoofdstukken over de mogelijke komst van een kerncentrale in Paullinapolder wordt steeds groter. En het nieuwste hoofdstuk is vandaag geschreven met het bezoek van minister Sophie Hermans aan onder andere de boerderij van Ivo Haartse. Ze sprak hier met allerlei betrokkenen uit de omgeving en onder andere Edwin Vervaat van de dorpsraad Biervliet. Ik vind het heel positief dat ze langskomt, dat ze de moeite doet om de locatie te bekijken. De bewoners te aanhoren, zo ver mogelijk op de korte periode. Ik denk dat het een goede actie is. Hadden jullie dan ook een bepaalde boodschap die jullie hier wilden uitdragen toen jullie hier naartoe kwamen en gevraagd werden om langs te komen? Als je echt wil uitdragen wat je wil, dan heb je wel een half uurtje of een uurtje nodig met de minister. En nu waren het een paar minuutjes, het zal niet lukken. Maar we hopen wel dat we een mogelijkheid hebben dat de bevolking goed geïnformeerd wordt wat er eventueel zit aan te komen. Dat de bevolking zich ook mag en kan uitspreken. En op basis daarvan ook het besluit van de minister beïnvloed wordt. Ja, en ook de jongeren uit verschillende gemeenten waar mogelijk een kerncentrale gaat komen, mochten in gesprek gaan met minister Hermans. Het was eigenlijk heel gezellig. Ze heeft fatsoenlijk met ons gepraat over onze zorgen. Ze heeft gekeken naar onze prachtige regio. En ze gaf zelf ook al aan van, wij krijgen een kaartje op bureau met een cirkel. Maar we hebben eigenlijk geen idee hoe het eruit ziet. Dus ze vond het zelf ook heel fijn om alles een keer te bekijken. Onze punten hebben we echt wel kunnen aanhalen. Want ik woon zelf in Biervliet, dus de Paullinapolder is een van de plaatsen waar eventueel de kerncentrale komt. En daar baar ik mezelf ook best wel heel erg zorgen in. Wat waren dingen die je per se wilde zeggen tegen haar? Ja, we hebben het vooral gehad over eventuele overlast van de bouw. Nog niet zozeer over of die er komt, ja of nee, hebben we niks over te zeggen, kunnen we niet kiezen. Zowel op het gebied van gezondheid, waarde van je woning. Want ik heb zelf ook net een huis gekocht in Biervliet zelf. Dus het is wel heel erg fijn dat je dan dat kan zeggen tegen een minister en ze luistert ook echt. Dus ik hoop ook dat ze er echt iets mee doet. Maar vooral als ze gaan bouwen, wat gaat er gebeuren? De wegen in Zeeuws-Vlaanderen zijn eigenlijk al aan de krappe kant. We staan regelmatig een keer allemaal vast voor de tunnel. Dat baart ons allemaal wel zorgen. De mensen uit Biervliet ook, ja, overlast van de bouw, veel stof, veel geluid. Hoe ze dat allemaal voor zich zien. Dat zijn toch wel de grootste zorgen die aan bod zijn gekomen. En de mensen die er wonen, waar moeten die naartoe? Hoe gaan we dat oplossen? Heeft u wel enig idee welke kant het op gaat vallen? Als je tussen de regeltjes leest en hoort, dan lijkt het wel dat Terneuzen een grote kans maakt. Als je het zelf voor het zeggen zou hebben, wel of geen kerncentrale in de Paullinapolder? Geen kerncentrale in de Paullinapolder bij Biervliet. Ik mag het misschien niet hardop zeggen, maar ik ben eigenlijk best wel voor. Ik werk zelf in de techniek, dus voor mij is het een hele mooie kans ook voor eventuele banen en voor later. Dus ik vind het op zichzelf geen probleem als die er zou komen, maar ik vind het wel belangrijk dat de manier waarop dat fatsoenlijk gaat en dat het goed gecommuniceerd wordt naar de regio. En als het er wel gaat komen? Dan ga ik mij er uiteindelijk bij neer moeten leggen, maar op dit moment leg ik me er echt nog niet bij neer.